Ook veel muziekliefhebbers uit de gemeente Venray weten al jaren de weg naar het Vierlingsbeekse muziekfestival op de Toffel te vinden. Op het hoogtepunt van de avond, bij het optreden van Vrouwtje, stonden zaterdagavond op en om het plein in Hartje Vierlingsbeek naar schatting van de organisatie een kleine 4000 man. Op de Toffel. Goedenavond. Fantastisch dat jullie er allemaal zijn. Wij hebben er super veel zin in. En zullen we een beetje gaan dansen met z'n allen? Ja, was leuk. We hebben al vaker op de Toffel gespeeld. En het is eigenlijk wel altijd wel een fijn festival. Ik waardeer zo'n gratis dorpsfestivals die uit de kluiten zijn gegroeid altijd wel. Ja, en wat waardeer je dan zo aan? Ja, dat is fijn. Ik vind het altijd mooi als zo'n dorp. Want dit is denk ik ook voor heel veel mensen hier gewoon 1 keer per jaar allemaal zuipen op het plein en gewoon alle vrienden ontmoeten. Dus dat kan voor een band soms wel taai zijn om daar even zo doorheen te prikken. Maar ik vond het echt super leuk. Nou, het voelde echt als thuiskomen, kan ik je vertellen. Ik heb het nog nooit zo naar mijn zin gehad. Absoluut. Ik vind het heerlijk. Lekker weertje erbij. Goed uitgekozen. Ja, het was heel leuk. Echt heerlijk om zo weer ook in het zonnetje te staan. Eindelijk schijnt hij weer. En weer festivals nu dat allemaal weer kan. Dus het was echt top. Heel leuk. Ja. Superleuk. Fijne sfeer. Leuke mensen. Ja. This is her way too slow. Niet alleen de artiesten, maar ook de bezoekers hadden het prima naar hun zin. Na 2,5 jaar is het wel weer een keer tijd om deze kant op te komen. En als je dan het weer ziet, als je dan de sfeer ziet, dan is het genieten. Want ben jij ook altijd trouwe bezoeker van het festival? Dan kom je er al wel kijken, ja. Je moet heel eerlijk zijn dat het niet altijd voor de muziek is. Maar goed, geboren en getogen in Vierlingsbeek is het wel een evenement waar je bij moet zijn. En dan is het alleen maar gezellig om bij te praten met de mensen. Tussen de acts door, want tijdens de acts is de muziek af en toe zo hard dat je niet fatsoenlijk bij kan praten. Maar tussen de acts door is er voldoende gelegenheid voor en in al gezelligheid. Wij genieten volkomen. Het is echt een fantastische dag. Wij genieten überhaupt altijd. Wij genieten altijd. Wat vinden jullie van op de Toffel, Neeltje? Zeg het eens. Kijk, dus, wat voor gevoel krijg je erbij? Ik vind het altijd een beetje een dorpsfeest of zo. Ik moet eerlijk zeggen, ik ga niet per se voor de muziek. Maar wel gewoon om gezellig met iedereen te ouwehoeren. En voor mij. En voor Tim, ja. En voor Tim. En Tim, maar voor wie kom jij dan? Of voor waarvoor kom jij? Jij bent altijd een trouwe gast, denk ik. Nou ja, ik kom vooral voor Neeltje. Ja. Daarom kom ik hier. En als je iets dieper gaat dan Neeltje? Nog dieper dan Neeltje. Nou, dan kom ik eigenlijk vooral voor de ambiance hier. Ik vind het altijd een hele gezellige dag. Dat is het mooiste van alles. Ja, super. Het weer is goed. Lekker druk. Goede bands. Dus wat willen we nog meer? Een gezellige feestje in eigen dorp is altijd leuk. Ja. Welke act is tot nu toe jullie hoogtepunt geweest? Ja, ik ken eigenlijk nooit niet zoveel van op de Toffel acts, maar de sfeer is altijd goed. Maar wij wachten op Vrouwtje, die komt om 10 uur. Ja, wij komen ook voor de gezelligheid, dus niet per se voor de muziek. Maar wel ook voor de gezelligheid, voor de sfeer, voor de mensen. We zijn blij dat we na 2 jaar weer mogen. En dat gold niet alleen voor de bezoekers. Ook de veelal beginnende artiesten die het podium betraden, hebben het rustig gehad de afgelopen periode. Heel erg blij. Echt super blij. Want het heeft echt lang geduurd. Ja, we konden wel veel dingen opnemen en zo in de tussentijd. Maar echt live spelen, dat is waar je het voor doet uiteindelijk. Wij hebben die tijd gewoon gebruikt om een nieuwe plaat te schrijven. Dus ja, het is wel jammer dat er geen shows zijn. Maar wij hadden toen toch nog niks gepland. Maar het is wel fijn om nu weer op de bühne te staan. De laatste tijd ben je eigenlijk best wel wat door aan het breken, heb ik gezien. Hoe is dat? Ja, ik hoop dat het gewoon lekker zo doorgaat. We zijn de afgelopen tijd veel op de radio geweest en dat is leuk. Dus ik hoorde ook van wat mensen in het publiek dat ze me daar wel van kenden. Dus dat is heel leuk om te merken dat mensen de muziek dan ook een beetje gaan herkennen. En ja, ik hoop dat dat gewoon zo rustig door blijft groeien. Dat zou leuk zijn. De verplichte pauze betekende ook dat er door de muzikanten nieuwe plannen gemaakt of bijgeschaafd moesten worden. Nou, voor de festivals is het eigenlijk minder nog dan ik had gehoopt. Want er zijn heel veel dingen die nog ingehaald worden van de afgelopen 2 jaar. Van corona natuurlijk. Dus heel veel artiesten, ook van festivals waar ik zelf heen ga. Die line-up is gewoon gelijk gebleven. Dus daar is minder ruimte voor nieuwe muziek. Maar ik ga wel weer veel de studio ook in. Want ik ga waarschijnlijk mijn eerste album opnemen deze zomer.
Dus ik heb nu 3 EP'tjes uitgebracht en nu wordt het tijd voor een album. Dus daar heb ik wel heel veel zin in. En ondertussen spelen we ook nog wel wat leuke festivals. Ja. Komt een tweede album aan, ooit ergens. En we gaan lekker op tour in Frankrijk deze zomer. Dus ja, lekker rammen. Ik wil heel graag een keer een theatertour doen. Dat lijkt me heel leuk. Met strijkers. En ik ga mijn eindexamen ben ik nu ook aan het plannen. En ik wil gewoon dat echt heel groots aanpakken met dans en alles erop en eraan. Nee, ja, maar we gaan najaar een clubtour doen. En we gaan met de band gewoon een nieuwe plaat schrijven. En persoonlijk wil ik nog astronaut worden, maar dat zit er denk ik niet meer in op mijn leeftijd. En wie weet Afterparties of een van de andere acts een dikke hit te lanceren. En anders zijn ze mogelijk volgend jaar nogmaals op de Toffel te bewonderen.